Oké, we zijn nu zo'n beetje aan de lek en we zijn klaar voor opstarten. De wifi gaat aan. De drone gaat aan. Er is een Chromecast hier in de buurt. Dat is niet zo boeiend. Bijna niks qua sterkte. Daar is de Phantom. En hij is verbonden. Oké. We gaan naar de DJI map. En zoeken Litchi op. Het doel is een panorama te maken. Start met de UV4-vorming. Wat is nieuw? Je zou zeggen, het is lekker weer, hè? Hoeveel tol niet. Ja. Daar kunnen meningen over verschillen. En ondanks dat de kaart natuurlijk gecached is, heb ik vanzelfsprekend weer eens geen kaart. Het is echt... huilen met de pet op, die shitkaarten. En je krijgt dat natuurlijk ook weer niet verbonden met je telefoon. Dat zou handig zijn. Bluetooth, tethering en wifi tegelijkertijd. En dat het ook nog zou werken ook. Nou, wonderbaarlijk. Goed, laten we eens even kijken of die het doet. Automatisch opstijgen. Gaan we een beetje hoger. Hij hangt helemaal stil. Nee, ik verwacht eigenlijk geen problemen. Goed, nou dan gaan we een beetje vooruit. Daardoor, ja. Oké. Bootje. En ik wil graag een panorama hebben. Ik wil dat hij daar op scherp stelt. AE-lock doet. Ja. Dat klinkt goed. Oh. Wat een boot, hè? Height. Ja, wat is dat met hoogte? Oké. Hé, dan moet je daar godverdorie AE-lock aan. Oh jongen. Mag ik even de autosleutels? Ja, wacht even. Start 23 foto's.
Ja. Nee. Kijk, want hij blijft niet op AE-lock staan. En hoe kan ik dan... Oh, fuck, daar gaat het draadje. Ah, daar. Go to manual. Oké. Dit ziet er goed uit. Oeps. Start. Even de auto open doen. Open, de auto is open. Oké, nu ga ik het weer doen, maar dan ga ik die hoogte omhoog gooien naar 106 of zo. En ik ga ook de rijen, doe maar 5 rijen, ja. Breedte is op zich wel goed. Oh ja. Oh god, ze vliegen er wel omheen, hè? Ja. Nee, oké.
Wow, batterij. Er is niks mis met die batterij. Goed, let's go home. Oké, hij gaat landen. Oké, stop maar mee. Yo, draai hem even rond. Is hij net weer traag, hè? Goed, Litchi kan uit. En we zoeken ook even de share. Die stoppen we ook.